Zo'n 50 atleten binnen Joert vanuit de Prinsentuin in Ljouwert begonnen aan de route van 200 kilometer door het Frieske wetter. De tocht is fysiek zwier, maar ook mentaal moet het net onderschat worden. Nou ja, wel een prot maar wist wel, het is gewoon een hele moeilijke, zwieren race, toertocht. Dus ik ben een beetje bang eigenlijk. Dus, Joert gaat de eerste 48 kilometer lange etappe van Ljouwert, door Snits en Driels naar Sleerta. Maar dat zal net makkelijk worden. Slotermeer wordt de bottleneck. De wind komt eigenlijk voor de deelnemers van de rechterkant. Dus er is veel water al. Dus ik verwacht veel golven. Deelnemers zullen er echt alles aan moeten doen om in goede doen sloten te bereiken. dus dan is het golfen op de zijkant en dat is gewoon hartstikke lastig. Dan wordt het zo'n golfslagbad. En dat is net prettig peddelje. Maar het is maar een liedstukje vanzelfs. Vanuit Woudsend naar Sleerta. Komende snijn hoop je alle deelnemers weer in Ljouwert aan te komen. Ik verwacht eigenlijk iedereen wel aan de finish. Vandaag wordt het misschien wat lastig, maar met zeg maar een beetje doorzettingsvermogen komt iedereen vandaag in Sloten. En daarna is het nog net niet windje mee naar zeg maar de rest van de ronde. Maar ik verwacht eigenlijk iedereen wel weer in goede doen in Leeuwarden. Blessures uitgezonderd uiteraard.